Hé, wat ben jij? Kom hè? Kom. Niet slecht. Dat gaat goed met jou. Hij loopt goed. Ja, niet helemaal vijven nog, maar niet zo slecht als van de week. Die ijzers zullen nog wel goed. Hoppakee. En toen was die dus. Oh, dan ben je blij als je ze niet opzet.
kantoor. Ze zijn echt aan het spelen. Hij gaat hem goed af, hoor. Ja, hij doet goed vandaag. Fijn. Nou, en dan zal je zien, met die ijzers knapt hij weer op. Maar het is wel een zwakke plek van hem. Ja, maar dat wist ik vanaf het begin al, weet je. Dat is zo, en dat heeft hij al vanaf het begin. Vooral dat ene been. Ik op gaat staan, die gek. Dat is de derde keer. Komen ze hoor, de Happy Family. Nou, gooi er maar bij. Mag ze erbij? Ja hoor. Ze zijn wel gek hoor. Ja, laat me gauw los. Laat die paard het maar uitzoeken. Ja, maar Oh. Even wachten, Rap. Zo. Let op, hè. Hoe noemde jij er ook alweer? Starterbal. Miss Starterbal. Miss Starterbal. Ja, jij bent de wijze oude, hè, Rap. Ja, wacht het even af. Diego heeft een bepaalde relaxedheid over zich heen. Die krijgt ook wel kan hebben vaak ook. Zie je? Nee, op het papier staat er ook nog. Dat het die niet helemaal gek wordt daarachter, als hij naar de remmen gaat. Ik vind hem zo relaxed blijven, zelfs als zij in de bak staat en hem gewoon met de kom met hem steunt. Ja. Het is een hengst. Ja. Ja, dan scheelt het misschien dat ze niet terug. Oh, zie je dat? Heel erg. We zijn ook de rest op stand te jagen als Rap vaak. Ja, pap? Hallo, ik zit hier. Je hebt maar ook echt maar vingertjes nodig. Als je dat doet en je doet dit met je hand, dan is ze weg. Dan gaat ze ook, dit is je wijzende hand en dit is je drijvende hand, zeg maar. Dan denk je. Toch een gevoel dat ik wist dat ze zo kon bewegen. Met z'n tweeën. Ik wist geen staart zo leuk. Zo grappig, dan draagt ze de staart helemaal opzij. Let op! Let op! Hup! Ja, zij zal de heren wel eens even lichaam bewegen, denk ze.